Kieboeng! Kom op, kinderen. Kom, kinderen, kijk en luister nu. Luister nu. Kinderrechten en plichten in SU. Rol van de ouders is van groot belang. Groot belang. Kosdonge arkatori dan. Bam, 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 bam. Arkieboeng! Hey, hey, hey. Boy. Matti. Je bent echt een aap. Ik denk dat dat de bedoeling is. Wat doe jij hier? Niets. Je ziet er niet zo blij uit vandaag. Wat is er gebeurd? Waarom doet me een beetje pijn? Oh, hoe is dat gebeurd? Heb je een ongeluk gehad? Nee, niet echt. Mijn stiefvader heeft me gisteren geslagen. Wat? Dat mag niet. Wat is er precies gebeurd? Ik keek naar tv toen hij dronken binnenkwam. Danny! Ben je doof, jongen? En waarom is die tv zo luid aan? Kom hier, jongen! I love you too, honey. Hindi me para boy disi! Hindi me para boy disi! Wat? Waar is zij nu? Waar is zij nu? Ha, ja! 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 Matti, chalere. Maak je geen zorgen, Timmy. Heb je jouw klassejuf verteld over jouw situatie? Ja, maar ze gelooft me niet. Ze denkt dat ik ben gevallen en dat ik jok voor mijn stiefvader. En dat hij een aardige man is. O jee, dat is jammer hoor. Maar vergeet niet, je kan altijd bellen naar 123 om de mensen daar te vertellen wat er aan de hand is. Dan gaan grote, lieve mensen opnemen om met je te praten en je zelfs helpen. Of je kan ook gaan naar een meldpunt kinderbescherming bij jou in de buurt. Een meldpunt? Ga ze wel naar me luisteren? Tuurlijk wel. Je kan zelfs alleen gaan als je wilt. Ze zijn er speciaal om kinderen die een probleem hebben te helpen. Daar gaan de mensen naar je luisteren en je helpen met de beste oplossing voor jouw problemen. Daar ben je altijd veilig. Aha. Er is hier vlakbij een meldpunt. Laten we samen gaan. Wat vind je daarvan? Oké, Matti. Laten we gaan. Artikel 33 van het Kinderrechtenverdrag zegt: de overheid moet kinderen beschermen tegen drugshandel en drugsgebruik. Als er wat is, vergeet niet, bel 123 of je kan ook de politie bellen op 115. Oké, iedereen, doei doei!